van Voetbal in Zuid, maandag 13 februari. Johan Derksen, Jan Boskamp en René van der Gijp. Johan, is het Jurgen Strippel-effect uitgewerkt in Heerenveen? Nee joh. Oh, oké. Nee, daar hoef je niet bang voor te zijn. Ik vind het wel heel tragisch dat ze leuk blijven spelen en blijven verliezen. Dan moet je wel een beetje zorgen gaan maken. Het wordt niet meer gewonnen de laatste 4 wedstrijden. Dan moet er wel af en toe iemand de bal erin schieten. Ja, dat is vaak En de kansen krijgen ze wel. Ja, maar ook, AZ was niet de mindere ploeg in deze wedstrijd. Nee, AZ speelde goed. Maar AZ kan heel goed spelen. En dan ga je weer... en ja, het is een beetje een stokpaardje voor mij. Maar die Mulder bij Heerenveen... Bij het tweede doelpunt was hij niet helemaal... Ook geen geweldige keeper. En onze vriend bij AZ, die maakt ook al geen sterke indruk. Krul moet er nog even inkomen, hè? Het is toch niet geen gelul, die bal is voor Krul. Die moet nee, er maar even... die Mulder verleden week had hij hetzelfde. Ja. Zwakke indruk. En Maar... die was toen erg gepikeerd dat Feyenoord een andere keeper kocht. Ja, maar jij zegt van, dat kan hij niet aan, dit niveau. Nou, hij voegt niks toe in Heerenveen. Heerenveen is uit de brand. Heerenveen die heeft nooit zulke goede keepers gehad. Die zweet... Keepertje was aardig, die toen naar Swansea is gegaan. Die Lindegaard. Ja. Aardig keepertje. Ja. Die heette anders volgens mij niet. Heet hij geen Lindegaard? Ja, dat was die Lindström. Zweedse jongen. Noordveld heet Noordveld. die. Ja, sorry, dat was een redelijke keeper. Goed keepertje. Maar voor de rest zitten ze altijd met zwakke keepers Heerenveen. Maar je zegt wel zo blijven voetballen, gewoon even een paar balletjes erin schieten. Gewoon Ja, je kunt niet zeggen dat ze slecht voetballen. Nee. En AZ, wat vind je daarvan tot nu toe, Jan? Want ze, Nou, gaan nu door met John van der Brom. Een jaartje erbij. Ja, dat wordt wel de grootste verrassing, moet ik eerlijk zeggen. Dat had ik niet meer verwacht. Je dacht, die En toch, zijn... jij wel? Nee, eigenlijk ook niet. Nee. Ik weet zeker, Jan, dat ze iemand anders op het oog hadden. Frank de Boer of zo waarschijnlijk. En die hapte niet. En toen moesten ze nog een jaartje door. Nou, ik vind dat hij het echt uitstekend doet. Want je hebt het over Heerenveen. Heerenveen, leuk om te Maar zien. de resultaten zijn hartstikke goed. Ja, daarom. En Met ook- een afgeroomd elftal. Ja. En nu toch een lekker partij in donderdag. denk ik. En ik betrapte mijn haps op 2 ernstige fouten. Oh, dat kan niet waar zijn, ja. Ja. Dat moet hij snel herstellen, want anders heeft hij een probleem met jou natuurlijk. Nou, nee, Jij wil hem maar oranje in hebben. Die jongen is nog jong en andere spelers die jong zijn mogen altijd fouten maken. Maar Hapster was nooit een man die veel steken liet vallen. Maar nu had hij echt twee fouten. Wij zijn niet altijd enthousiast geweest over Sint-Juste, maar die heeft de laatste periode ietsje... Ja, die heeft periode, wat tussen zijn oren. Je kan een beetje boos worden ook zo Ja. nu en dan en zo. Hè? Want dit was toch wel rood, of niet? Of Ja, dit was gewoon een rancuneuze frustratietackle. Ja. Dat was niet nodig. Ja, het was natuurlijk die stand waardoor ze... Zeker met het resultaat van de laatste weken waren ze natuurlijk een beetje... En Bas doet maar één ding en Bas doet het altijd goed. Ja, maar jij bent wel een beetje heilig overtuigd van Bas. Doet Bas wel eens iets fout in jouw ogen, of niet? Jawel, Bas doet wel eens wat fout, omdat Oké. hij heel veel risico neemt. Je hebt van die scheidsrechter van Siegem, en daar heeft Kuipers ook een beetje handje van. Die fluiten voor alles. Iemand struikelt, hup, vrije trap, weet je wel. Ja. Dan loop je weinig risico. En Bas laat de wedstrijd lopen, maar als hij in moet grijpen, zo zie je, dan grijpt hij in, ook een minuut voor tijd. Ja, nou, laatst Luc de Jong had hij niet goed gezien een beetje. Maar dat kwam door die assistent-scheidsrechter. Ja, nee, maar ik wil gaat Bas Bas ook niet niet. heilig verklaren. Nee. Maar ik zou als voetballer heel blij zijn met Bas als scheidsrechter. Nou, in